Uit handen van de gouverneur Boves en de Duitse regeringspresident Rademacher ontvingen Van Rijsselisa en Carlotta uit Weetse donderdagmiddag in het nieuwe bezoekerscentrum van de Duitse oorlogsbegraafplaats in IJsselstein de eerste exemplaren van een bijzonder boek. Dit speel- en leerboek is in het Nederlands en in het Duits uitgebracht. De oorsprong ligt bij de Liberation Stuurgroep Venray Weetse. En vandaar een van de Duitse collega's heeft het boek ooit gezien. Bij een herdenking van 70 jaar in de omgeving van Arnhem. En heeft gezegd van, nou, zo'n boek moeten wij ook gaan maken voor Nederlandse en Duitse gemeentes en de jongeren daarin. Dat hebben we toen opgepakt. Ik wist dat het boek gemaakt was door de Stichting Vredeseducatie uit Utrecht. Daar werkten wij vanuit de begraafplaats al heel veel mee samen. Ik heb dus Jan Dirk Tuinier gevraagd. En hij is heel enthousiast geworden en heeft samen met ons en met alle gemeentes dit boek in elkaar gedraaid. Er zijn in totaal meer dan 40.000 exemplaren gedrukt. En deze worden verspreid in de omliggende gemeentes van waaruit dit initiatief breed gedragen wordt. We hebben Duitse gemeentes en Nederlandse gemeentes, in totaal zo'n 15 bereid gevonden om deel te nemen aan dit project. Dus ja, dat is echt een groot grensoverschrijdend gebeuren geworden. En ja, er zijn heel veel historische clubs die informatie hebben aangeleverd. Dus, het is echt een heel mooi boek geworden. Het boek is ontwikkeld voor kinderen van 10 tot 14 jaar. Nou, het zijn allemaal eigenlijk verhalen rondom de bevrijding van de Nederlandse gemeentes, maar ook eigenlijk de bevrijding van de Duitse gemeentes, het einde van de oorlog daar. Wat is daar allemaal gebeurd? Wat zijn er voor verhalen van beschikbaar, maar ook wat zijn er van locaties die we nog kunnen bezoeken. En dat is gekoppeld aan allerlei puzzeltjes en spelletjes voor jongeren, dat we op een soort van spelende manier daarmee in aanraking kunnen komen. En ja, het is eigenlijk ook nog zeg maar, de overkoepelende waarden zoals vrijheid en democratie, die zijn daar ook in verpakt. Dus allemaal dan heel mooi, leerzaam, ook een heel leuk boek geworden. Het boek is ook af te halen bij de begraafplaats.